ben al zo lang om weer lekker te liggen. Ja? Hoezo? Nou, gewoon verheug ik me ervan. Een mooi plekje en dan lekker daar liggen. Vanavond met de snackbar snikken. Alles goed. Nou, even naar de snackbar. Is dit een mooi plekje? Het is toch perfect, toch? Doei! Samen met mijn zus Marieke en mijn vader en moeder groeide ik op in Bartlehiem. Van kinds af aan gingen mijn zus en ik een andere kant op. Ik de poort uit rechts richting Leeuwarden. Dromend van een wereld met nog grotere steden. En zij de poort uit links, richting het nog uitgestrektere noorden. Wie kan nou zeggen dat hij zo'n oprit heeft? Zo'n oprit als jullie hebben. Ja. Ben je daar trots op? Ja. Op deze oprit? Ja. Ik hou hier van de ruimte om me heen. Dat wijdse, dat weinig mensen om me heen. En toch contact. Er komen hier dagelijks zo mensen over de vloer. Maar toch kan je hier ook helemaal afzonderen. En toch je ding doen. Je hoeft je niet te verstoppen. En toch ben je alleen. Jij bent hier dan in Dokkum in Zeilen opgegroeid, maar hoe was dat? Hoe zou je dat omschrijven? Ja, vroeger was het heel anders. Het waren veel leeftijdsgenoten, nu ben ik de enige. En vroeger ging ik veel te varen met mijn ouders. Ik denk dat wij dat wel gemeen hebben. Nou, het grootste verschil is natuurlijk dat jij ging studeren in Groningen en daarna ben je hier weer teruggekomen. Ik ben er zo ingerold en het is voor mij altijd vanzelfsprekend geweest dat dit ooit van mij zou zijn. Ja? Ook al dachten mijn ouders van niet. En ja, het is niet dat je ouders dat graag wilden? Nee, eigenlijk helemaal niet. Die dachten altijd van, nou ja, je bent wel slim, je kunt wel wat anders doen. Maar dit is toch wel waar mijn interesses liggen en mijn talenten. Kennen jullie elkaar allemaal al lang, of niet? Ja. Ja. Zijn jullie allemaal vrienden van elkaar? Ja. En wonen jullie allemaal hier in het dorp? Ja. Nee. Ik denk hier hij niet. Hij heeft hier wel gewoon. Ja. En wat vinden jullie ervan om hier in Friesland te wonen? Leuk.
Nou, om eerlijk te zijn, ik heb nooit echt een hechte band met Friesland gehad of zo. Of een groot nationalistisch gevoel richting Friesland. En we zitten hier ook echt op de grens met Groningen. Maar ja, dus wat is Friesland? Voor mij, ja, het is gewoon waar ik toevallig geboren ben. En het is niet dat ik me... Ja, ik voel me wel Fries. Maar waarom, weet ik niet. Ik kijk soms best wel op tegen hoe jullie hier wonen en zo. Waarom? Ja, weet niet. Ik vind het altijd wel heel mooi. Maar voor mij voelt het ook een beetje een of andere manier onbereikbaar, denk ik. Maar waarom, weet ik niet. Want... Jij hebt 10 jaar gestudeerd. Ik ben maar een domme... In die zin, ik ben niet dom, maar ik heb niet gestudeerd. Nee, dat is het verschil. Maar ben jij daar dan jaloers op? Ja, ook wel. Of jaloers? Ja. Als ik het overnieuw zou mogen doen, dan zou ik ook misschien wel gestudeerd hebben. Dus, maar dan weet je dat wel dat je leven er heel anders uitziet. Want dat je dat hier, wat je wil studeren, dat je dat niet hier kan doen. Dat je dan ook ergens anders was beland. En dat je dan ook niet had gewerkt, geen geld had verdiend. En dat je hier ook niet zat. Lekker op een motor? Lekker even aan het toeren, hè? Heerlijk, ja. Ja, maar... Dokkum Nieuwerzijl heeft wel altijd als mijn thuis gevoeld. Waar ik ook maar woonde. Maar omschrijf eens wat dat thuisgevoel dan is. Ja, thuisgevoel is moeilijk te omschrijven, denk ik. Ja? Ik zou niet weten, ja. Ja, ik heb mijn hele leven hier gewoond, dus dan... Dat voelt wel als mijn... Ik zeg ook, ik heb mijn hele leven hier gewoond, terwijl ik in Groningen en Emmen gewoond heb. Maar ik denk dat dat het thuisgevoel is. Dat je iets waar je vandaan komt en naar terug wil. Ook al weet je niet helemaal waarom. Het is meer een gevoel. Ja, en gevoelens zijn moeilijk te omschrijven. Maar denk je ook dat je je ooit ergens anders thuis zou kunnen voelen? Denk je dat dat met deze plek te maken heeft? Nee, ik denk wel dat ik me ooit ergens anders thuis kan voelen. Daar ben ik eigenlijk altijd wel van uitgegaan, dat ik hier niet mijn hele leven zal zijn. Maar niet omdat ik het hier niet naar mijn zin heb. Maar omdat de wereld nog wel groter is dan alleen Friesland en Dokkum Nieuwerzijl. Er zijn toch heel weinig mensen die de rest van hun leven op hetzelfde plekje blijven wonen. Mensen gaan toch altijd op zoek naar weer het volgende. Wat maakt een thuis tot een thuis? Een plek waar we vandaan komen en altijd naar terug verlangen? Of misschien een walletje, waar je nooit eerder bent geweest en waar je lekker kunt snacken? En waarom trekken we dan toch altijd weer verder?